Oh. Waar is hij? Wacht, dan moet ik verder staan. Oh ja, ik zie hem daar. Hi. Bijna. Je hebt hem geraakt volgens mij. Ja, Kijk hem. ik heb hem geraakt. Je hebt hem geraakt. Ja, ik heb hem geraakt. Ja. Ja, ik heb hem geraakt. Ja. Oh nee, toch niet? Toch wel ja. Maar niet echt volle laag hè. Kijk, kijk. Ik ga het weg. Kijk hier. Maak het open. Dat moet je oppassen. Wat? Ja, is aan, ja. Maar ik zie geen aap meer. Nee, dat is hier. Zijn weggegaan toch? Ja, ik zie het gewoon daar. Oh, ik zie hem. Deze toer hier bijna, Bijna, ja. deze toer hier bijna 60 jaar. Deze geweer. Ja, hij is Toen nog... ik 18 jaar was, ik heb toen ik 18 jaar was, Ja. heb ik die geweer gekocht. Zo. Nu Maar nog steeds krachtig. Nu ben ik 76 jaar. Zo. Ja. Dus 60. Dus, ja. Ja. Nee, 60 jaar. Ja. Ja. Maar ik heb die ene avond niet goed geraakt, hè? Maar niet frontaal. Er is geen enkele Ja. van die hagen. Dus fijn nagaan. Kijk. Dat is zwarte. Ja? Mag je zeggen? We hadden er weer een beetje geraakt. Dat is zeker. Oh nee, dit moet er geen pijn meer. Nee, ik ben eraan gewend.